Oké, mijn lekkere spekkoekjes, we gaan papiermens leren met Papi Derl. Tijd voor Papilingo les. Laten we beginnen. Nummer 1. Una botabay. Waar ga jij naartoe? Waar ga jij naartoe? Oké? Una bota kere botabay. Waar denk je dat je naartoe gaat? Una bota kere botabay. Oké? Volgens mij niet. Dacht van wel. Oké, volgende. No worry bocabes. Maak je geen zorgen. Maak je hoofd geen zorgen. Oké? Heeft niks met jou te maken. No worry bocabes. Is het niet jouw probleem? No worry bocabes. Oké? Volgende. Dit is een belangrijke woord. Oké, volgende. Let op. Compolaga. Belangrijke woorden per mensentaal. Compolaga betekent zeker weten, sowieso 100% zeker weten. Oké? Gaan wij samen lekker veel papiermens leren? Compolaga. Is papiermens een super heerlijke taal om te spreken? Compolaga. Ben jij een lekkere spekkoekje? Compolaga. Deel deze video met